Hey. Hey Jeroen. Ja, Jeroen een keertje in Amsterdam, hè? Ja. De Jeroenen in Amsterdam. Zeker. Kijk, en Jeroen van Trierum is met de auto. Ja, het is een signeersessie vandaag bij het Beeldvouw in Amsterdam. Van Pep Nu. Het meesterverzamelwerk onder de bezielende leiding van Ger Apeldoorn. Hij is ook binnen. En er wordt vandaag gesigneerd door 4 tekenaars. Die een bijdrage hebben geleverd aan dit boek. En dit boek is voornamelijk bedoeld om dat Pep-gevoel van vroeger. Pep is een striptijdschrift, nog voor de Eppo. Uit de jaren 60 begon het volgens mij, Jeroen. Ik was er niet, maar... Ik was er ook nog niet. Maar Ger die wilde dat gevoel weer terugbrengen. Dus die heeft stripmakers van nu bij elkaar verzameld om daar een mooi boek van te maken. En dat wordt hier binnen gevierd met een mooie signeersessie. En het toffe is, het is natuurlijk, jij hebt hem op de Kickstarter gekocht. Ja, dit is de Kickstarter editie. Maar dus die heeft zij hebben ook, voor de winkel, hebben ze ook een editie. En het Beeldverhaal vind ik de beste stripzaak van Nederland. Hele mooie winkel. Shameless plug, jij was er nooit geweest. Nee, absoluut. We gaan straks even de tekenaars even kort vragen. Ja. Ik wil aan jou vragen, wat is jouw Pep-gevoel? Ja, ik heb het boek al gelezen, want ik had hem via de crowdfunding voor de kunst. En ik moet zeggen dat ik het nog moeilijk vind, het Pep-gevoel. Omdat het niet heel expliciet wordt opgeschreven in dit boek. Maar een aantal strips vielen er voor mij heel erg uit. Sprongen er voor mij heel erg uit. En een daarvan is een strip van Hanke Kool. Ja, die is echt fantastisch. Ja, die is heel gaaf. Ik zoek hem er even bij. Ja, met inkleuring van Marloes Dekkers. En het heet het DNA van Batman. En dit verhaal gaat eigenlijk terug naar eerdere verhalen en uit boeken en anekdotes. Die bij elkaar helemaal terug zouden moeten leiden naar de oorsprong van Batman zoals wij die nu kennen. En ik vind het echt wel zinnig gedaan. En er zit 1 pagina in. Als dat ooit op poster uitkomt, dan ben ik de eerste die hem koopt. Je weet wel wat ik bedoel, hè? Ja, jij bedoelt Kijk, deze. Ja, ik vind dit zo waanzinnig. Heel leuk, ja. Ja, dus dit springt er voor mij uit. Er staan nog meer leuke strips in. Ik begreep niet elke strip en dat zei ik net ook tegen Ger. En Ger die raadde me vooral aan om het boek dan nog lekker een paar keer te lezen. Misschien moet ik dat ook gewoon gaan doen. Ik vind het een gaaf initiatief en het ziet er prachtig uit. Internationaal. Er was ook een keer naar Duitsland. Hoi Erik en Remco. Hallo. Jullie zijn hier aan het signeren vandaag voor Pep Nu. Ja. Wat is jullie Pep-gevoel, Erik? Diepe zucht. Ik heb eigenlijk geen idee, maar er werd gewoon betaald. Ja, dat was gewoon een goede klus. Vrij uitzonderlijk. Ja. Tijd en ik had geld nodig. Dus En er zat geen, Pep-gevoel. restrictie aan wat je ging opleveren. Ger Apeldoorn wilde dat ik iets deed met kraaienhoven. Een strip van Willy Lohman uit die Pep. Ik weet niet, voor de jonge kijkertjes waarschijnlijk totaal onbekend, maar vrij legendarisch. Maar ik vond het lastig om daar... het is een beetje Addams Family-achtige sfeer. Dus Ger zei, je moet iets doen met horror. En toen ik zei, wat moet ik dan doen? Toen zei hij, nou dan doe je toch iets met Lovecraft wat je al gedaan hebt. Toen dacht ik, nou ja, oké. Dan doe ik gewoon weer iets met Lovecraft. Dus, zodoende. En dat is gelukt. Terwijl ik het ook heel snel af. Ja, Lovecraft vind ik hartstikke leuk. Ja. Alles viel op zijn plek. Ja, dat is dan toch een beetje een Pep-gevoel. Als dat een Pep-gevoel is. Als ik het snel af heb, is dat een Pep-gevoel. Ja. Las je vroeger? Ja, ik ben opgegroeid met de Pep. Want mijn vader, we hadden Pep en Sjors. En Donald Duck en Tina. Dus Tina was voor mijn zus, maar die las ik ook. Donald Duck lazen we alle 4, we waren met z'n 4. En de Pep en de Sjors las mijn vader ook. Dus die lazen we met z'n 5. Dus we waren echt klassiek bij de brievenbus wachten. En wie dan het eerste moest er echt die strip. Nee, ik wil de Pep. Nee, ik wil eerst de Pep. Ja. En mijn broertje was 4 jaar jonger, dus die begon met Donald Duck. Ja. Mijn zussen las Tina, maar die las ik ook nadat zij me uit hadden. Mijn zussen lieten de Pep overigens wel links liggen. Dat was meer voor mijn vader, ik en mijn broer. Maar later werd het Eppo, dus werd het samengevoegd, maar nee. Het Pep-gevoel is voor jou eigenlijk ruzie maken om wie het eerst mag lezen. Ja. En als je hem dan had gelezen, wat kan je nog herinneren wat dat met je deed? Wat erin stond, vond Waan Zuid vond ik heel leuk. Gottlieb, hè? Gottlieb. Ja. Dat vond ik heel erg leuk.
met Jolsing vond ik heel goed. Kan ik me herinneren? De gebroeders. Karamazov? Ja, maar dan Semaforov. Semaforov. Nee, Karamazov. Ja, toch? Nee, Karamazov is van... Dat is van Tolstoy. dat is de originele Dostojevski. Ja, het heet een andere naam. Ze heette, bij Julsing heette het Semaforov. Ja, zoiets, ja. Ja. En jeetje, het is wel lang geleden. En de illustraties van Harry Balm, dat vond ik altijd helemaal te gek. Dat van die geïllustreerde verhalen. En Harry Balm was die deed altijd ridders en vikingen. En dat vond ik echt wel te gek. Eigenlijk daar keek ik meer naar dan naar de strips als jong ventje. Ja. Kan ik me herinneren. Want ik tekende ook altijd veldslagen en ridders toen. Dus dat teken ik dan na. Eigenlijk hield je niet zo van strips. Jawel, ik was gek op strips. Ja, wij, ook voor de jonge kijkertjes, maar we hadden geen internet. En eigenlijk na 7 uur was er voor kinderen ook niks meer op tv. En we hadden maar 2 netten. Dus wij hadden strips en we hadden boeken. Dus, En zwart-wit. van jouw kleur? Ja. Ja, we hadden pas heel laat kleur tv, ja. Mijn ouders vonden dat niet nodig. Nee, we hadden wel een abonnement op 4 strips, dus 4 stripbladen. Ja. Dus, ja. Maar we hadden de bibliotheek en je had stripboeken en dat was het. Ja. Ja, het was ook heel overzichtelijk, maar ja, dus ik las veel strips. Ik las ook veel boeken, ik las eigenlijk alles. Vooral boeken en strips. Mooi. Ja. En is er voor jou, Remco, nog iets wat eruit springt bij pepgevoel? Ik had wel, over mij kan elk gevoel kan een pepgevoel zijn. Maar ik ben een beetje, ik ben te jong. Ik ben eigenlijk te jong voor de pep. Ik las wel Apple vroeger. Ik las ze wel hoor. Je bent niet zoveel jonger dan ik. Ja, maar dat is waarschijnlijk net die paar jaar, Erik. Ja? Ja, dat denk ik wel. Want, Ik ben 57. ja, ik ben 54. Bij mijn oma lagen wel stapeltjes oude peps. Maar er waren dan meestal niet, ontbraken er heel veel aan. Dus dan had je bij alle vervolgverhalen dat je niet begreep waar het over ging. Dat is een beetje mijn beeld van vervolgverhalen geworden. Ja, jouw pepgevoel is eigenlijk halve In verhalen. een scène valt en daarna weer eruit. Je hebt geen idee waar het moet aflopen. Terwijl je eerder de dag ook al dat je alleen Raket naar de maan had. Ik had Van Kuifje ook, het album Alleen Raket naar de maan. Ik wist niet wat er verder gebeurde. En het eindigde dus met, ja Raket, geef antwoord. Ja Raket, geef antwoord. Dat is alleen maar zo'n panische situatie. Dat is dan hoe zo'n strip eindigt. Ja. Ja, dat heb ik een beetje meegenomen in mijn huidige oeuvre. En speciaal voor het beeldverhaal, want het is een beetje moeilijk om te signeren. Ja. Sommige mensen hebben het geprobeerd. En Jeanette van het beeldverhaal heeft iets heel tofs gedaan. Want ze hebben... Ja, het is dus moeilijk omdat dit de binnenkant van het boek is. Dus Dit is Ger origineel Apeldoorn heeft Deze daar had je natuurlijk... Ja, die had ik al. Die kwamen door voor de kunst. En die is er met een sticker ingeplakt. Maar het beeldverhaal heeft een hele mooie plaat beschikbaar gesteld waar de tekenaars konden tekenen. Met het logo van het beeldverhaal, een stempeltje van het beeldverhaal erin. Ger Apeldoorn heeft zelfs een huize echte Apeldoorn getekend. En, Weet je wat ik dit? Ik zeg Ja. eens meer op mij lijken dan op jou. Ja. Maar volgens mij keek je ook naar mij. Nou, nee, ik ben... misschien in het begin. Nee, maar ik vind dit wel meer een soort Superman-versie van de striplezer. Vind je niet? Bescheiden Ik gast ben je ook. Ik lijk ook wel wat ouder. Maar vooruit. Nee, Ja, hij was aan het tekenen. Ja. Toen ik hem even opzout. Ik zei, sorry, maar die is voor hem, hè? Ik zei, ja, we waren 2 Jeroen. dus het voorhelft is van jou en daarna weet ik het. Hey, super gaaf tekening, hè? Ook van Erik Kriek en Remco Polman die hier ook zit. En ik heb net gehoord dat het niet Eliane, maar Eliane is. Dus laat dat voor iedereen duidelijk zijn. Want ze vinden het verschrikkelijk storend als hun naam verkeerd wordt uitgesproken. Ze vond van kut. Ja, dat zei ze, ja. Precies. Mijn pepgevoel was dat ik woensdagmiddag naar de overkant van de straat naar mijn vriendje, die een abonnement had op de pep. Ik had het zelf niet. We hadden alleen Donald Duck thuis en we mochten niet meer. Dus ik moest voor de pep helemaal naar de overkant lopen. En dan hadden zij hem allemaal gelezen en dan mocht ik ook een keertje. En wat vond ik nou leuk? Volgens mij de Argonautjes, met Jolsing, Asterix en Obelix geloof ik, stond er ook in. En dat waren de strips die me zijn blijven hangen. Dus
detective, cowboyverhalen, dat interesseert me allemaal niks. Maar de grappen en gollen, dat was het leuk. Mooi. En dat is misschien allemaal ontstaan of aangewakkerd door de pep. Aangewakkerd door de pep. Ja, Precies, ja. want daar leer je ineens dat je verschillende stijlen kan tekenen. In plaats van bij Donald Duck is alles hetzelfde natuurlijk. Dus voor mijn kinderen ook. Dus verschillende stijlen, vooral de stijl van Gottlieb sprak me erg aan. Toen ik voor het eerst ging tekenen, tekende ik in de stijl van Gottlieb en de stijl van Peter de Smet van de Elian, wat is voor jou het pepgevoel? Mijn pepgevoel is dat ik was een nakomertje met 2 grote broers die veel ouder waren dan ik. En die hadden altijd een abonnement, al in de jaren 60 en 70. En dus de pep, daar ben ik mee opgegroeid. Maar mijn broers hadden een Märklin-trein en een racebaan en een zusje, dus die speelden altijd met mij. Maar die pep, daar mocht ik eigenlijk niet aankomen natuurlijk. Maar nu, want ze leven nog, ze zijn krakend oud. Maar eindelijk zijn ze trots op me. Dat ik nu, dat hun kleine zusje in de pep staat. Dat is geweldig. Leuk. Had ik Mooi. nooit gedacht. We hebben wat tekenaars geïnterviewd, maar Mr. Pep hier, Pep nu, staat hier. Ger, hallo. Hallo. Hij is er eindelijk. Jeroen en Jeroen. Nou, wat wil je nog meer? Het is een bevalling geweest. Het is, nou weet je, het is een feest geweest. Maar een bevalling kan ook een feest, hè? Nou, Zeg ik als man. Nou, de vrouwen waar ik bij geweest ben niet, maar... Nee, het is 2 jaar geleden begonnen met het opzetten van de Kickstarter-actie. En nou, allemaal waarschuwingen, je moet dit doen, je moet dat doen, hoe zullen we het doen? Ik had een eigen plan getrokken van hoe kan ik dat het beste doen. En vanaf de dag dat het online was, bleven mensen geld geven. Dat is toch heel mooi? Dat En is succesvol. Dus je zet je als schrap voor dat je aan het eind van week 1 denkt, oh wat moet ik nou weer bedenken? Ik moet nog publiciteit maken. Weet je wel? Nee, niks. Maar publiciteit, ik volg je al een hele tijd vanaf je juniorpress ding. Maar dat jij zo'n marketingmind was, want afgelopen vrijdag, dat hij uitgekomen was, kwam ik denk een stuk of 7, 8 keer, kwam ik op mijn Facebook tijdlijn, kwam ik gewoon, voorkantje kwam ik tegen met we hebben hem. Nee, we hebben voor mijn boek De Jaren Pep had ik een Facebookpagina. En op een gegeven moment heeft het boek is verkocht. En 4 jaar daarna, het boek is van 2014, 4 jaar daarna is het herdrukt. En toen is het zak, dan stoppen met de Facebookpagina. Toen zei ik, nee, ik ga waarschijnlijk binnenkort Pep nu nog uitgeven. Dus laat ik die pagina maar aanhalen. Dus ik heb wel 3 jaar lang, 2 keer per week, een leuke interessante post gemaakt op De Jaren Pep. De Jaren Eppo, De Jaren Pep. En ik heb die groep opengemaakt, zodat iedereen daarop kan posten over zijn eigen Pep-liefde of Eppo-liefde. Dus dat bleef maar interessant en dat bleef maar groeien. En het is toen dit begon, was het 3.500. Ik ga je onderbreken, want het begint steeds harder te regenen. Ja. Maar ik ga even onder de... Ik had ook zo. Je hebt een boek in je hand, dus... Dus ik heb het 3 jaar lang met de grootste lol van de wereld, moet ik zeggen, heb ik die pagina aangehouden. Inderdaad ook als marketingtool. Dus ik ben niet zozeer goed in marketing. Nou, dat ben je wel. Ik ben wel iemand die overal over nadenkt. Pep hebben we gehad, Pep nu. We hebben Eppo hebben we gehad. Nu komt Pep nu. Ja. Is het een einde van een cyclus of ben je al bezig met wat hierna komt? Op dit gebied is dit een logisch uitvloeisel van het succes van het boek De Jaren Pep. Wat 3000 exemplaren verkocht heeft. Dus als we dat hiermee halen, weet je, dan staat Rob van Bavel weer te juichen. Ik vind 30.000 ook leuk. Dus, maar daarbovenop, ik heb nog 1 project wat met Pep te maken heeft. Maar dat ga ik niet verraden natuurlijk. Maar... dus het is het einde en de proloog komt nog. Nou ja, er zijn nog zijprojecten. Ik zie meer als... Ik ben op zoek naar goede projecten. Dus ik heb nog 1 of 2 goede projecten voor de toekomst liggen. En voor de rest ben ik gewoon druk bezig met... deze week moet ik Dutch deel 3 afschrijven. En dan gaat dat ook weer lopen in Eppo. En dan komt daar ook een album van. Dat is ook leuk. We gaan het iedereen vragen. Ik heb het Jeroen al gevraagd. Wat is jouw Pep-gevoel? Want je hebt binnen je marketing heb je constant gehad. Wat is je Pep-gevoel? Nou is Jeroen is een jonkie. Die heeft een Pep-gevoel. Ik ben een oud, maar ik heb ook geen Pep-gevoel. Mijn Pep-gevoel begon met Eppo. Ik sta te trappelen om het te vertellen.
Ik heb nooit gezegd, wat is je pepgevoel? Dit is hoe dingen gaan. En daar ben ik dol op dat dingen zo gaan. Is toeval. Ik heb op een gegeven moment, we zochten kreten voor op de kaft. En op een gegeven moment typte ik in een mail aan Rob 10 kreten voor op de kaft. Zo niet meer niet nadenken, schrijven. Dit Martin Lodewijk ook altijd. Lijstjes maken. En er stond deze tussen. Nog 1 keer het pepgevoel. Het is erop, die gaan we op de kaft zetten. En dat is de kreet geworden waarop het gemaakt is. Hè? Wat zou er in pep staan als het nu gemaakt wordt? En wat we naar buiten toe verteld hebben. Maar ik weet wel wat het pepgevoel is. Ik vond alleen dat dit is voor mensen om het te herkennen. Zo van, het pepgevoel, dat is iets wat je herkent. En door een post van Jeroen, net tegen hem verteld, die daar ook een vraag over had, wat is dat dan? Ik zei, ja, ik kan het wel zeggen. En het pepgevoel, voor mij was Pep het blad waar ik de stripwereld leerde kennen. Waarin alle nieuwe grote strips ontstonden. Martin Lodewijk, Dan Jippes, Fred Jules, Peter Smet, die begonnen in Pep. En dus was Pep voor mij een constante verrassing. En die verrassing kon alleen maar omdat ik geen smaak had. En dat heb ik eigenlijk altijd gehouden. Ik heb geen smaak. Ik ben 11 jaar lang voorzitter van de jury van de Stripschapprijs geweest. En als je die op een rijtje zet wie de prijs hebben gehad, dan zeg je van, potverdorie. Waarom gaat het zo alle kanten op? Nou, omdat de stripwereld op zijn best alle kanten op gaat. Dus daar ben ik dol op en dat zie je in het boek terug. Het is, als het goed is, zit er heel veel herkenning in. Voor mensen die vroeger Pep lazen. Heel veel herkenning. Maar er zitten ook allemaal dingen in dat je denkt, wat doen ze nou? En eigenlijk is dat het Pepgevoel. Wat is de doelgroep hiervan? Als je kijkt naar, je ziet ook een beetje de mensen zie je hier zo. Onze Jeroen is de jongste, denk ik. Is dit ook interessant voor de huidige generatie striplezers die in 25? Ik denk dat dit heel erg interessant is voor de huidige generatie striplezers. Omdat het Pep nu is, zeg maar. Dus er zit iets in waardoor je voelt dat het 10 jaar geleden niet gemaakt had kunnen worden. Dat is door gebruik van bepaalde tekenaars, thematieken. Er zit een soort Netflix-gevoel in, bijvoorbeeld. All you can eat. All you can eat. Maar ook, Pep had vroeger heel veel genres. Pep nu heeft ook genres, maar niet één genre is puur. Net als bij Netflix. Netflix zegt in hun papiertje, als je er een voorstel indient, niet één genre, moeten er altijd 2 of 3 zijn. En hier zit bijvoorbeeld een piratenverhaal van Fred de Heij in, wat ook een horrorverhaal is. Die is voor mij. Hey Jeroen, jouw boek is ook gesigneerd, toch? Dit is eigenlijk niet mijn boek. Dit is het boek wat voor mijn maatje uit Bristol heb meegenomen, Michiel. Maar ik had hem zelf al gekocht, dat had ik niet meegenomen. Dit is volgens mij al de tweede signeersessie dat jij met een boek van Michiel... Ik denk zoveel andere mensen altijd. Michiel, als je kijkt, dit doet hij allemaal voor jou, hè? Kijk, deze is voor mij. Jeroen. Leuk. Gaaf. Een mooie Apeldoorn ook. Ja? Gaaf. Mooie tekeningen, leuk. En omdat er geen plek was in het boek, dus op een apart vel. Ja, en ik heb het boek voor hem gekocht. De softcover weliswaar. Ja, met... Het moet natuurlijk niet te gek worden. Nee, het moet niet te gek worden. Met deze koffer ga je dus in de winkel vinden. Je ziet soms ook andere koffers. Maar dat zijn dus stofhoezen die bij de hardcover zitten. Maar die waren denk ik alleen voor de kunst. Ik heb geen idee. Maar Jeroen, wat is jouw pepgevoel dan? Mijn pepgevoel is dat ik geen pepgevoel heb. Ik ben wel oud, zoals jij altijd invrijft. Ik heb geen pepgevoel, ik heb wel een heel erg Eppo-gevoel. Ik weet nog dat wij van de Bladerman kregen de Eppo. Ja. En die blader ik door en het was net of alle engeltjes de hemel uit kwamen dagen. En ik had een broer en een zus, eigenlijk hetzelfde verhaal als Erik, alleen min 1. Mijn zus de Tina en mijn broer en ik die hadden de Eppo. Ja. En als de Eppo dan kwam op zaterdag, en de Panorama en de Nieuwe Revue kwamen er ook voor mijn vader bij. En dan roste ik altijd naar beneden als eerste. Dan las ik hem, dan verstopte ik hem. Want ik wilde niet dat mijn broer hem las en omboog. En dat toen al in mint condition hebben. Ja. En voor mij is het ultieme Eppo gevoel is Storm.
Ik weet nog dat ik Storm zag de eerste keer van Don Lawrence. Ik had het Trigierboek. Het Trigierboek had ik al eens, heb ik alles gehad. Had ik alles gehad en daar had ik ingebladen. Dat vond ik echt helemaal fantastisch. En toen zag ik Storm, en vooral Roodhaar, in de berenvelletje. En toen dacht ik van wauw. En dat gevoel had ik vorige week, toen ik de integrale kocht en las. Kreeg dat hele Apple-gevoel weer. Ja. Dus misschien is het Apple-gevoel ook wel het Apple-gevoel. Hoi Jeanette, we zijn hier in jouw winkel, het Beeldverhaal in Amsterdam. Je hebt een signeersessie georganiseerd. Doe jij dat vaker? Ja, dat doe ik heel vaak. Het is de laatste tijd wel wat minder, maar dat heeft natuurlijk met allerlei zaken te maken. Na corona heeft dat weer een nieuwe start moeten vinden. Inmiddels loopt het weer behoorlijk. Heel leuk. Ik vind het gezellig. Ja. En hoe komt zoiets tot stand? Krijg je dan een aanvraag of bedenk je het zelf? Heel vaak bedenk ik het zelf. Dan pak ik gewoon zelf de telefoon. In dit geval heb ik een aanvraag gekregen. Gerapeld door een bel. Ze zei, vind je het leuk om wat tekenaars van Pep Nu in de winkel te hebben? Zodat we de Pep Nu even een extra duwtje in de rug geven. Ja. Dat vond ik hartstikke leuk. Mooi, ja. Ik snap ook wel een beetje waarom die jou heeft gevraagd. Omdat je ook echt een mooie winkel hebt met veel ruimte. Ja. En de tekenaars zijn hier nu... kan je ze in beeld brengen trouwens, Jeroen? Zijn hier nu mooi aan het studeren. Aan een kuifjetafel. Deze heb ik zelf gepoetst. Ja. De glasplaat was op een gegeven moment gesprongen. Toen heb ik gewoon een houten plaat gekocht en gedacht, een beetje saai. Dan heb ik hem gewoon geplakt en in de glitser. Heb je gewoon in kuifjeboeken staan knippen? Nee, een kalender, oude kalender. Gelukkig. Nee, ik heb niet een nee, oude kalender is het. Ja. En hier wordt nu natuurlijk Pep Nu gesigneerd. Gaat over het Pep-gevoel. Wat is dat voor jou, het Pep-gevoel? Voor mij is Pep-gevoel jaren 70. Dat je abonnement had op een Pep of op een Apple of daarna of een Donald Duck. En dat je zat te wachten tot dat ding als een plof op de deurmat kwam. En dan had ik 2 broers, moest ik altijd knokken wie het eerste dat boekje mocht lezen. En die Pep-liefde heeft dat er nou dan ook voor gezorgd dat je nu in deze winkel staat? Nou, ik doe het al heel wat jaren. Ik ben eigenlijk begonnen met boeken en strips. En in de jaren 70, toen ik voor het eerst een Enki Bilal in mijn handen kreeg, dacht ik, oh, strips zijn veel leuker. Ja. Boeken eruit, strips erin. Ja, dat is gelukt. Ja. Ja, allemaal nieuwe strips, zie ik. Geen tweedehands. Nee, ik ben wel een beetje voor nieuwe dingen en voornamelijk ook, ik ben een beetje neurotisch op schoon en netjes. En nieuwe strips zijn veel leuker dan tweedehands strips. Ja, absoluut. En dan kan je nog een signeersessie organiseren. Ja. Ja, je vertelde net al, de winkel gaat al een tijdje terug. En toen ik de camera uitzette, werd me nog even snel verteld dat je dus een boek bijhoudt. Ja. Met van signerende tekenaars. Zijn dat de tekenaars die hier zijn geweest allemaal? Dat zijn allemaal tekenaars die zijn geweest. In dit eerste boek zit gewoon heel veel Franse tekenaars ook. Dat is begonnen in 1998. Dat is in de tijd, toen hadden we de uitgave van Talent, uitgeverij. En die kwam bijna elke maand bij ons met een stuk of wat tekenaars om te signeren. En die staan echt allemaal wel hierin. En het is wel heel mooi om te zien. Hier had 1 tekenaar deze dame gezet en zei de volgende, oh dat kan ik ook. En dat is een hele andere tekenaar, maar wel helemaal in dezelfde stijl. Nou, Tagwin, al bekend denk ik. Van Langvoist. Ja, het boek zit boordevol met hele mooie, prachtige. En allemaal vrouwen. Ja, die mannen hebben een hond. allemaal iets. Maar dit is mijn favoriet. Dan de Poort Amsterdam. Maar Jacques Brel is ook één van mijn favorieten. Wie heeft een steen? Girino? Wat tekenaar? Ja. Ja, daar zijn we heel slecht in om dat uit te spreken, dus dat doen we nog niet, hè? Nee. Girino. Ja, het is... En elke tekening heeft ook een verhaal. Dit heeft een verhaal, deze meneer Wilders, Paras, wilde niet signeren. En toen zaten we s'avonds in het restaurant aan de vis en toen zei hij, ik heb zo lekker gegeten, kom maar op met dat boek. En toen deed hij nog zo met zijn vinger in de wijn. Ja, dat is goed. Cortigiani, Blueberry, nu. Heel gaaf. Ja. Ja, ze kwamen ook wel allemaal voor de Voor de blow. Oh ja? film, hè? Oh, ja. Amsterdam, hè? En dus de Vita, die heeft inmiddels Torgal. Dus ook heel veel van die oude tekenaars hebben inmiddels een serie van naam. Ja.
Nee, dit vind ik ook een hele mooie, maar het heeft meer te maken met de kast die erachter staat. Het is jouw kast. Ja, heel gaaf. Maar hier zit ook, weet je, zei al, er zit bij elke tekening een verhaal. Hier zit ook gewoon wel een boek in. Gewoon een boek wat je zou kunnen uitbrengen. Ja, en een roman ook. Ja. En die staat ook in het Pep Nu, hè, trouwens. Een heel leuk verhaaltje van Martin Lodewijk. Ja, 010 en 020. Dat moet jou aanspreken. Agent 010 is het ook, hè? Ja, zeker. Ja, dat spreekt mij aan. Ja, heel leuk. Maar hier zit best wel een boek in. Hier zou dit als een jubileumboek... want hoe lang bestaat de winkel? Ik zit wel een beetje te zoeken naar een moment om dit te vieren. 76 Ja. schreef ik mee bij de KVK. Nou, ik deed al sinds 75, maar je moest 21 zijn in mijn jeugd voor je mocht inschrijven bij de KVK. Ja. Dus eigenlijk sta ik volgend jaar 50 jaar. Nou. Dan word ik 70 Ja. en dan stop ik. Ja. Nou, Jeroen, ik denk dat hier een hele mooie redactieklus voor jou ligt om al die verhalen op te tekenen. Het probleem hiermee is, als je een boek gaat maken, Ja, wie heeft de rechten? ja. En dat wordt zo'n hoofdpijndossier. Ja. Maar een paar mooie scans hiervan maken en daar een mooi jubileumboek van maken. We gaan binnenkort praten. Dat, Nog een boek heb ik bovenop wat, hè? Ja. Zo, Maar gaaf dat je dit... 17 ervoor werden dus op hele grote gele platen werden de tekeningen gemaakt. En het is echt, ik zweer het je, comic-tekenaars of comic-liefhebbers en stripliefhebbers, dat is echt een wereld wonderland. Het is echt, ziet er zo verschrikkelijk mooi uit. Mag je ook nog even zien? Zie je? Ja? Oei. Die heeft de weg. Dus ja, jij mag hem even omdraaien. Van onder tot boven zit hij vol. Ja, dus we wilden al bijna naar beneden lopen, maar we hadden nog iets gemist. Dit is de stoel. Ja. En dit is eigenlijk hetzelfde. Dus je duwde ze niet alleen een boek onder de neus, maar ze moesten ook nog de stoel tekenen. Of hoe ging dat? Gek was, ik kocht deze stoel op een rommelmarkt. En toen dacht ik, ja, ik wil eigenlijk niet zo'n gekke stoel, maar ik kon hem gewoon niet laten staan. Ik ben echt voor design gekke meubels. En deze trof mij als een bliksemschicht. Maar toen hij hier stond, toen zei iemand, kan er wel een tekeningetje op maken. En toen was eigenlijk de stoel geboren. Leuk, ik zie hier een tekening van Remco, die is hier beneden aan het signeren. Ja. Maar als jij naar de stap naar achter neemt, dan draai ik hem even om. Ja. Want dit is echt... Oh, gaaf. Ja. 40 jaar. Ja. Ja, Peter de Wit, Anke Kok. Ja. Heel mooi. Ja, goed hè? Ja, dat is ook mooi. Ja, jammer dat het hierboven staat eigenlijk. Daar, ja. Ja, waar moet je het neerzetten? Maar daar ga ik even in. Er is in LA is er een winkel. En die heet Golden Apple. En die hebben een R2-D2. En die R2-D2 is door iedereen van Frank Miller tot Jim Lee. Maar die staat in de winkel. Ja. Maar door de jaren heen zit iedereen eraan. Ja. Allemaal dingen. En die ziet er niet meer uit. Nee. Gewoon een hele vage Frank Miller tekening. Ja. En dit is gewoon, dit is... Remco moet deze ook hebben, maar dat wil hij niet. De stift die hij gebruikt heeft toen, die is helemaal vervaagd. Ja. En ik zei al steeds, die moet je even bij... Hij wil hem niet, nee? Nee, zit hij zo is hij. Zo. Ja, oké. Ja, Maar zo ook mensen we hebben kunnen het straks nog een keer proberen. We hebben onderop ook wat gezet. Een lector, ja. Lector, ja. Een Gerber Valkema hier. Ja, joh. Ja. Nee, zelfs, dat heb ik ook nog aan gezien. Zie je niet? Helemaal onderop zit ook nog wat, ja. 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 Oh, van Erik Heuvel, ja. En Rasco. kan het niet zo goed zien op zijn kop. Ja, inderdaad. Ja. Dus ja, dat vind ik wel heel grappig. Leuk. Ja. Toen vonden ze geen ruimte meer op de stoel. Dachten ze, we gaan aan de onderkant beginnen. Ja. Gerrit stond net beneden, Gerrit de Jager. Hij zei, ken je me nog? Ja, natuurlijk ken ik je nog. Wat goed. Deze vind ik fantastisch. Ja. Het was nog in de tijd dat het beeldverhaal een andere naam had. Ja, toen op een gegeven moment moest ik hem veranderen. Dat zei ik al tegen jou. En toen maakten heel veel tekenaars, die is Hanko, Gilles de Geus, ja. een grap op die Obelixse naam. Ja. Ja. Ja, omdat de winkel niet meer zo mocht heten. Omdat de winkel niet meer zo... Ja. Ja. Kom er nog maar om, hè, tegenwoordig. Leuk. En waar werden deze grote platen voor gemaakt om in de winkel op te hangen? Nou nee, weet je, het gek was, ik stond op de markt
En marktkooplui, die maken natuurlijk altijd hun reclame op een geel etalagekarton met een zwarte eddingstift. Ja. En dat vond ik wel zo grappig. Ik stond ook op de markt. Ik denk, doe niet zo lullig, maak een goede tekening. En ik gaf ze gewoon zo'n groot geel karton. Ja. Met een... ik zal eventjes de favoriet van Jeroen laten zien. Ja. Jim Lee, dit is gewoon een originele Jim Lee. Oh, zo groot ook, hè? Ja. Ongelooflijk mooi is dit. Ja. Dus ja, dat vond ik dan ook wel weer een beetje gek. Maar ik denk, ja, kom maar op. Ja, dit is echt, Ja, gaaf. maar dit is, je zou hier bijna een tentoonstelling van kunnen maken. Heb ik wel eens gedaan zelf. Ik heb hier nog een Goomba. Ja, het Moka moet hier van weten. In Noordwijk. Dus en Ja, ik heb het leuk. allemaal laten plastificeren. Want ik heb Ja, gedacht van ja, anders wordt het lelijk. ja, daar kan je En het toen ook heb ik er van ophangen. die ringetjes ingeslagen. Heel onorthodox natuurlijk. Maar toen kon ik ze allemaal ophangen. Ja, nee, maar dat is toch perfect. Ja. Ja. Dus ik heb niet gedacht aan, hé joh, dan moet ik nou even helemaal verzamelen en helemaal Conserveren. Nee. Nee, maar goed, het is ook mooi omdat je een verhaal hebt met wat het doel van deze tekeningen waren. En dat is heel logisch Ik natuurlijk. ben ook nog eens grappig om deze erbij te... Ja, mooi van Heine Super Kort. Heine, ja. En ze hebben allemaal een verhaal, want alles heeft wel een verhaal. Ja, leuk. Nou, bedankt voor dit inkijkje. Heel leuk. De belangrijkste vrijwilliger van Beeldverhaal, Hans, staat hier. En we hebben iedereen gevraagd. We gaan het ook aan jou vragen. Wat is jouw pepgevoel? Por Dios, wat een blad. Ken je dat niet? Ja, dat natuurlijk. is de uitspraak van Pep. En het was ook een Pep. Het geweldige begin altijd. De verhalen die erin stonden. Nee, het was een begin van een heel nieuw tijdperk. Terwijl ik altijd dit was van Sjors. De Sjors. En wij moesten dus overgaan op de Pep. Dat hebben we toen gedaan. Dus wat dat betreft was het een nieuwe dimensie in het stripverhaal. Wat wij van nu van kennen. En is er iets wat je bijgebleven is qua strips? Tuurlijk, wel een hele verhaal. Maar ik ben een hele grote fan ook van Jacob Fitti. En het was zo fijn dat dat ook in de Pep had gestaan. En die ballodige wurmen en worsten die overal uitkwamen, die vond ik echt geweldig. Ja, nieuw ding. En je had ook in het blad ook de Pep nu blaadjes, de kleine blaadjes die je zelf moest vouwen of van slap papier. Die waren hele verhalen van waar hand in zaten. Een verhaal die je anders nooit tegenkwam. Nee, dat vond ik echt geweldig. Jeroen heeft zijn auto al weggehaald. Dat is mooi. Ik ga ook naar huis. Heb je onderhand na 1,5 uur, het pepgevoel, 2,5 uur, het pepgevoel gekregen? Ja, wel een beetje pepgevoel. Het gaat gewoon over leuke strips. Hè? Het gaat over vermaak. Dat is wel een beetje wat ik eruit haal. Vermaak, verrassend, daar gaat het over. En leuke dingen doen vooral. Leuke dingen doen, dat moet gewoon leuk zijn. Niet te serieus. Dus dat haal ik er wel uit. Ik vind het ook enorm leuk om hier gewoon weer 4 enorme enthousiaste, echt getalenteerde stripmakers te zien. En een enthousiaste oma Ger natuurlijk, dat is altijd goed. En een enthousiaste stripuitbaas. Nou, dat ook, ja. Want ik denk dat ik dit echt de mooiste stripwinkel van Nederland vind. En die staat ook nog eens in Amsterdam. Dus dat je dat uit mijn mond hoort, dat is nogal wat. Het is echt een waanzinnig mooie winkel. Het is heel netjes. Alleen maar nieuwe strips. Netjes geordend. En ja, de mensen die hier in de winkel werken zijn enorm vriendelijk en behulpzaam. Dus als je in Amsterdam bent, je moet zeker een keer naar het Beeldverhaal. En weet je wat mij het meest goed doet van deze film? Eindelijk is wat langer dan 3 minuten op YouTube van Stripverzamelaar. Ja, de striplezer. Striplezer. Ja. Oh, ik ben deze zaterdag niet scherp. Nee, dat maakt niks uit. Maar, Striplezer. Bedankt voor het kijken naar deze extra lange video van de Striplezer. Met extra dank natuurlijk aan Jeroen van Trierum van Comic Talk NL.